lang spelen ze al gitaar? 2 jaar of zo. 2 jaar. Okay. En hoe je dat zo kan, dat is toen begaan dus de gitaar te spelen? Nou ja, ik mocht eerst nooit even eens uit met hem gaan. Hè. Dan mocht ik zelf een keertje. Nou, dan mag ik er wel aardig interesse in het instrument. En waar kan dat erop? Ja, het is een beetje naar jezelf muziek, dus ik lijkt wel proberen te spelen. Wat voor muziek luistert zo? Ja, eind jaren 60 en jaren daarna wat blues en rock. En welke bands? Had je bepaalde bands die echt... Ja, de Black Keys uit en zo. Ja, de Black Keys? Ja, ze liggen wel wat op Nirvana en zo. Zo wel. Oké. En een oudere bands, dus hier storen eind jaren 60. Wat, Ja, de Beatles en Rolling Stones en Jimi Hendrix is echt wel leuk. Ja, heel wel grote naam. Ja, een beetje. En wat, eind jaren 60, welke Vistijn hoort het allermeeste, het mooiste van? Jimi Hendrix. Jimi Hendrix? Ja. Weet je die held? Ja, ik kan wel harder spelen. Wat loopt u nou echt om een gitaar spelen? Wat is die draaiwet erop? Als een bepaald iets, wat dat... Ja, gewoon. Hetzelfde. Ik heb het ding betekent dat ik gewoon dan bij wat kan spelen. Als je in rest komt. Oh ja. Vind ik wel dingen ontdekken en zo. Ja. Ja, heel brood is al de broek. Als het ook. Ja. Ik zal het wel naar je... Ja, ik kan het altijd wel weer op een andere manier ik kan het al uitbrengen. Zo. Ja. En wat voor gitaar speelt je? Fender Stratocaster, akoestisch niet. Maar die Fender Stratocaster dat is een elektrisch. Dan ga ik dan akoestisch, goed even stijger of wat dan. Dan ga ik dan Gibson Heavy van Les Paul. Oké. Kist een oor ik onreden om te gaan de gitaar spelen? Het is dan een mooi muziekje. Ja, dat is ook zeker. Als je bepaalde vereisten daarvoor hebt? Nee, iedereen kan ook een beetje gitaar spelen. Als het maar een beetje rap is best, ja. Nou, ik weet niet, dat mag er wel het rest verhaal. Ja, dan komt het net 4 eigenlijk. Nee, precies. Als je net echt interesse hebt.